Wat dorst die van haar? Nou, je wordt een beurtalarm insteld. Ja. Deze is van de geboorte van de hinders, van de vuiltjes. Zo, hinder. Rijn onttekening. Ik heb deze makken. Tadaa! Oh, dat leuk? Ja, wel leuk. Hierin zit het alarm. Dus deze luidt op een rij van hinder, een singel. En als het hinder dan gaat lezen en hij blijft zoveel seconden plat lezen, dan jouwt dit ding een melding en gaat hij mij automatisch bellen op mijn telefoon. En als ik net opneem, dan wordt Bouke bellen. Dus we hebben zo ingesteld dat hij eerst mij belt en dan Bouke. We hebben wekker bellen en dan gaan we gauw op de camera zien, die hing het hierboven. En als het nodig is, gaan we gauw hier naar de stal, want dan wordt er een vuiltje geboren. Hoe cool is dat? En die hebben we nodig voor korallen. Want korallen krijgt een vuiltje van uniek. Hey. En we hebben hem nodig voor Rijntje. Want Rijntje is ik weddrachtig. En daar is Yveske. Hey Yveske. Nog even, dan is dat ik ben vet. Maar we hebben hem ik nodig voor Sally. Want Sally krijgt ik een vuiltje. Hey uniek, is dat wel even zien. It's 9 o'clock in the evening. Oh. And I'm walking with Rising Star. That's Bibi. And I was answering some comments with supers, with super thanks. So I really, really, really like that. You support the channel and you support the care of the horses. And I was walking with with Reisi. Come. And he's in love with Bibi. Oh, be careful. Oh, Rijntje isn't always nice if she has a fall. No, not anymore.
but I was answering some comments and I'm distracted a bit again. So sorry if I don't answer all comments because it takes a lot of time. And I'm very, very, very happy with the moderators who are helping me answering a lot of comments. Oh. So, and I especially like the supers. So thank you. Thank you. Kom. Oh. Kom Rijsie. There we go again. Kom. Uniek. Nou. Well, bye. Nog een stipje dichterbij. Nee, helemaal dichterbij. Hey Tije. Wat bist du und waar rein? Ik ben de nus iedereen. Stop maar. Ja. Hey Tije. Let in naar je klompen eens even zien. Wie staat erop? Uniek. En op die oren dan? Wie is dat? Dat is Sally. Sally. Uniek Sally. Uniek Sally. Wie Cool. komt Uniek eigenlijk? Wat zou dus? Met welke kinder komt Uniek eigenlijk? Nou, die stiert je net meer. De Tekla, maar die stiert je net meer.